Again. Nine. Skip Candelaphy. Boy, boy. Over the young. Every They Saturday. want see me fall. See me Maten lo radio. sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Maten lo sabita na barki prosensi. They want see me fall. Over the young. Maten lo sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Maten lo sabita na barki prosenja. Barkie procent Surinamers zijn aan. Overal ter wereld heb je de Surinamers. Lang leven social media. Surinamers komen steeds dichter bij elkaar. De ene is niet blijven wonen in Suriname, is helemaal naar China gegaan. De ander zegt, weet je wat, geef mij Griekenland. Keuzes die er gemaakt worden. Maar je hebt ook de Surinamer die zegt, nee, ik blijf in Suriname wonen. Social media connect ons, dat is toch zo mooi. Maar niet alleen de Surinamers in het buitenland volgen ons. Ook de Surinamers die hier zijn. Want die komen vaker hier. Ben je op vakantie hier, dan kom je hier. Anders komen wij naar jou toe. Zo is dat. Wij doen het omdat we zijn Showcon Media. En Showcon Media zegt omdat je het moet weten. We zitten hard in het Valentine season. Het is februari. Dus kan die een lobbyboy kan coördinatori doen. Hey, wie hebben we hier? Business in Style. Renato. Blijf volgen. Only they want see me fall. Maten lo sabita na barki prosensi. Modoboy Renato Seuratan. Welkom weer, brother. Alles lekker? Alles cool? Ja, Ja, man. man. Lekker. Dus ik zie je altijd die waggies rijden, toch? Ik zeg, maar kan die waggie niet een keer ook rijden naar Showcon Media in Barkie Procentu? Dus die man komt met die waggie hier. Maar daarom moet je toch? Oh. Ja, daarom moet Dus, je. welke van ze is hier voor in? GLE 450. GLE? 450 Mercedes-Benz. Wauw. Super luxe. Mercedes-Benz, Benz. wacht toch hoor. Ja, Is ster, zo. punt. Ster, Ah, zo. klopt, Zo, klopt, zo. Klopt. Ja, Welke kleur? Grijs. Wauw. Grijs. Fris. Zacht grijs? Zacht grijs. Ja, ben boei, zou ik. Ik zie hem zo Je ziet voor voor me. je, ja. Ik zie hem zo voor me. Ja, man. Klopt. Hey, deze guy heb ik voor het eerst ontmoet op de set van Laws of the Game. Was aan de Gemeenlandsweg. Die oude naam heb ik onthouden hoor. Roescoot, Post, jeugdpolitie. Jeugdpolitie toch? Jeugdpolitie, klopt, Zuiver klopt. met Aigina Brahim Brahim, en zo. klopt, en een heel Dat is team. leuk. Een heel team. Hey, die kino is nooit in Suriname vertoond hè? Nee, die film is vertoond in Pathé in Nederland. Jammer genoeg moest ik hem missen. Het was een heel drukke file-periode. Dus de tijd van de dag, 5 uur in de middag. In Nederland is er ook file genoeg. En ik kwam aan en die film was al voorbij. Dus ik had zoiets van, maar ja, ik zie het, maar we hebben het mooi gezien. Nee. Tot de dag van vandaag, minus jouw film. Ook toen Je nog ook niet? Nee, want hier ging hij in een soort van mini-première, maar Klopt. speciaal voor die cast. Klopt. Maar het rode loper en noem maar op, Ja, het is ja, me niet ja, gelukt. ja, De nee, acteurs hebben het. Ik heb het moeten Ja. missen. Wat was Je je hebt het ook rol? niet gezien. Ik was in die kino was ik de gevangenisarts. Gevangenisarts. Oh, ja, klopt, Maar ik las wel in de ware tijd dat die film meerdere prijzen gewonnen heeft op internationale filmfestivals. Ja, klopt. Dat Dus zeg je dat- goed. Ja. Je weet toch? Ja. Dus dat voelt ontzettend goed. Klopt. Maar daarna heb ik jou wel weer gezien, maar dat was dat online. Alla preso was je review. Hoe is je ons review? Sander Rij volgens mij met Joalies, Karkong, Maar altijd na fum. Nee, nou even, Olo, naartoe. Ai naartoe. Wegwezen. Wegwezen, ai. We zijn druk, we zijn bezig. Ja. En ik denk dat de kijkers ook van jou natuurlijk het zien. Je bent lekker bezig, dat zie je ook. En lek van je takken, een camera, je draai, business en style. Business en style. Ja, dus. Van waar dat concept? Het is zo'n mooi concept. Kijk, ik woonde in Nederland. Ik was verhuisd naar Nederland in 2016. En op een gegeven moment, ik moest rekenen. A vrijheid zou op China kondre. We onderschatten vrijheid. Je verstaat toch? We onderschatten vrijheid dat je door in de biggie kondre. Dat je verlangen kon ka osobaka. Want als ze de elkaar free time, vrijheid, baka roko ook kan doen, go play one bal. In de biggie kondre, like Amerika en Holland. If you know plan your day of your wiki, you know, maar make de grappen zou je make jade. Kom tak heb nog grap. A vrij Libi zou op ja, you know, maar doe erop. Dus op een gegeven moment als 31-jarige Surinamer ben je niet meer kleedbaar. Die golek 7 jaar, 8 jaar als een maatschappij kan kneedje in je Holland man. Maar moet zeggen tegen 31. No. En bij de badslepper man. Allemaal best op mijn als de snees badslepper. Alla prespen begon een badslepper me beweren. We zat Torarica, we snap P,
Minespang. Authentic, dat naar jou. Ja, weet je. Dus zak op zak. Op een gegeven moment, na 3 jaartjes, dan contact van, no boy, Suriname is niet zo slecht. En er zijn nog gaten in die markt. En wij moeten die gaten vullen. De nieuwe generatie moet die gaten vullen. Voor wie laten we dat? De biggie man, nou visie ik wekba. En zij hebben hun oude denkwijze, mond-op-mond reclame, tegenwoordig naar social media. Je moet meegaan met de tijd, anders word je niet gezien. En business in style, je stelt een mooie vraag. Business in style, laat me dat even daarop antwoord geven. Business in style komt voort uit, ik kom uit de oude tijd, maar nu nog Swery. En je hebt de nieuwe tijd. Dus wat probeer ik te doen? Business in style, nou, one balans. Ik probeer niet te veel van de nieuwe tijd te nemen en niet te veel van de oude tijd. Ik probeer beide tijden bij elkaar te brengen. Ja. Dus je was een soort vlogmodel, maar je ja, Oru-style, serieus nog, maar met vlog. Want als je mij vraagt persoonlijk, vind ik het vloggen van tegenwoordig voor mij een beetje te speels en te, dus maar niet aan serieus worden, waardoor gesprekken niet meer inhoudelijk zijn. Het is te los, voor mij hoor, dat is mijn mening. En daarom ik nee, ik kom uit de oude tijd, de nieuwe tijd en ik breng ze bij elkaar. Dat is het. Ja. En zo is business in style ook deels ontstaan. Ja. Deels. Ja. Kijk, je rijdt in de auto. Klopt. Ik vind het leuk. Het ziet er chic uit, luchtig en steeds weer andere gasten. Klopt. Een poos geleden zag ik Gail het even kort doen. Niet zo lang, hè? Klopt. Nee, Gail, kijk. Niets, ik zeg het ook. Niets in de wereld, je hoeft het wiel niet meer uit te vinden. Niemand. Ik bedoel, Michael Jackson heeft in 82 de moonwalk gedaan, waar de hele wereld bijna gek voor werd. Maar als je naar de jaren 50 gaat, deden de tapdancers de moonwalk al. De tapdancers deden de moonwalk al. Dus ik kan go zoeken op YouTube. Dus dat zeg ik je hoeft het wiel niet meer uit te vinden. Iedereen, Gail, wat je net zegt, heeft het op haar manier gedaan. Ja. Take me even. Ze heeft het haar ding gedaan. Ik vond het mooi. Ik heb er naar gekeken. En op een gegeven moment, ik had het idee ook al. En toen zei ik van, je moet, als je iets doet, het wiel ga je niet meer uitvinden. Maar op zijn Surinaams gezegd, vast van jouw kleuring. Ja. Je hebt toch een soort jasje pot game, vast van jouw kleur aan man. Wat ga je eraan geven? Twist. En het concept is een heel oud concept. Het is van de jaren 1996 is het concept. En je gaat kijken, je leert van het buitenland, je lukt en dan ga je een twist aangeven. Je tweakt man, wat wil ik hebben? Ja. Dan komt jouw concept eruit. Ik kom op mijn manier, ik ben een jaar later gestart. En ik heb het op mijn manier gebracht. Je hoort het ook aan de naam Business in Style. We zijn niet gegaan voor sensatie. Ik zeg het ook, ik ben een geboren getogen Surinamang. Reisproject Cornelis Spinnenstad Quata Tweede Weg Migrocom. Ik heb met allerlei bevolkingsgroepen Migrocom. Maar je komt met iets en je hoort veel mensen. Ja, maar ik luister nog. Laat zij haar ding doen. Ik kom met mijn stijl. Ja. Business is stijl. Ik hou niet van die sensatie. Ik wil mensen in de auto hebben die een verhaal neer kunnen zetten. En waar jij als kijker iets van kan leren. En dat was voor mij belangrijk. En daar zie je ook de grote namen die we hebben gehad in de auto. Een Karin Rivos, een Mauri Nipte, een Vijay Chotkan. Ik kijk nog uit naar een Eddie Jarab, want die man heeft ook geschiedenis geschreven met de olie van Saramaka in 63, als ik de geschiedenisboeken nog zo voor me hou. Dus we hebben nog wat klinkende namen gehad hoor, maar nu is het een beetje ontgaan. Ja. Ivan Tayapin, Karkong, een Audrey Healy van Torarica. Mensen die een verhaal kunnen vertellen waarvan je iets kan leren. En niet iemand die gewoon Patsboom gisteren is opgestaan en morgen er niet meer te zien is. Dat is voor mij heel belangrijk. Ja. We zijn gaan kijken naar gasten die iets hebben. Nee, een Henk van Vliet. Een Sintja McCloyd. Als je nou de dingen komt. Een Sintja McCloyd. Een Henk van Vliet. Nou, Biggie zijn mensen waarop je op kijken. Ja, en sowieso mensen die we niet mogen vergeten. Nee. Die hebben eigenlijk de stempel van Suriname gedrukt. En van die mensen kan je leren. Wat doe je dan? Haal je ze helemaal thuis? Ja, klopt. We vragen ze eerst natuurlijk. Mijn productieleider belt ze op en vraagt ze waar ze opgehaald willen worden. We hebben in de tijd gewerkt met Royal Torarica. Sommige gasten kwamen daar en sommige gasten zeiden, maakt niet uit, je mag me ook lekker thuis ophalen. Dus het hangt er vanaf waar de persoon opgehaald wilde worden. Klopt. Maar best mooie sponsors die achter dat concept staan. Zeker. Natuurlijk, ik zeg het ook en ik blijf het zeggen. Je zegt hier mogen we alles zeggen en we gaan het ook doen. Zo ben ik ook. Een beetje moeilijk voor Suriname als je in Suriname woont. Het mindere in Suriname is
wanneer je met een concept komt, het geloof in een nieuw concept is moeilijk bij de andere partijen. Dan zeg ik de andere partijen in de zin van het bedrijfsleven waar je het geld zoekt. Wij Surinamers leven in een box. En we denken niet makkelijk outside of the box. Isapote we denken outside of the box. De buitenlander doen wasan, dat we lukken. Zo geweldig koud doen wasan toe. Terwijl if begin aan wasan, altijd vrede een mega stap. En dat heb ik gemerkt. Suriname, loba box, die soesabi, drapen we tang. Terwijl je kan het twist aanbrengen. Dat zie je meestal in het buitenland. En dan gaan we wel schreeuwen, wauw. Maar dan gaan we buitenland maar doen wasan. Dus business in style met mijn bedrijven die je zegt leuke bedrijven. Natuurlijk, ze begrepen het concept. Het was fris, ik ben er een beetje afgestapt van in de autorijden. Omdat er meer is. In die wereld is er veel meer. Je hebt de sporters, ik ben dus nu overgestapt. Misschien heb je een vraag straks, maar ik switch dan direct over daarna. We hebben dus een atleten. Op een gegeven moment zei ik ook tegen mezelf van wacht even. Atleet, zou wij doen aan de atleet? En dan kwam het stukje van het nieuwe concept Business in Style International. Inspelen op die hype die er is, want alles wat de klok slaat is not show. Klopt, voetbal is een grote sport. Is nummer 1 sport van de wereld. En dan heb je naar basket en golf en noem maar op. En zwemmen en atletiek en noem maar op. Nacho doet het goed, die jongens. We hebben nieuwe boys erbij. En je ziet het, als je in Panama 1-1 kan houden in Panama, dan praat je wel over het top in het Caribisch gebied en Midden-Amerika. En dat moeten we niet onderschatten. Ik was samen met de selectie daar in Guatemala, in Panama. Ook bij de Gold Cup, vorig jaar in Amerika, San Diego, Dallas en Dallas hebben ze gespeeld. En je ziet het niveau klimt aardig, het gaat heel snel, snel, het groeit, die jongens doen het goed. En we kunnen nu een beetje met onze buurlanden competen. En dat is mooi om te zien, dat is heel mooi om te zien. Ja. Prachtig. Je zegt het ook, Business in Style International. Dat betekent dat Business in Style ook de komende tijd weer naar het buitenland Zeker. Want in maart spelen we in Mexico, Monterrey. En ook de vrouwen, laten we de vrouwen niet vergeten. Wat ik ook jammer vind, en ik ga het gewoon zeggen. Ik hoop dat je dit stukje knipt en gebruikt. Wanneer de heren komen, is Sandré vol met media. Maar toen de vrouwen kwamen, was Business in Style de enige die daar was om foto's te maken van de dames. Maar dan praten we niet gewoon over normaal gewone dames die... Ik breek niemand natuurlijk. Maar deze dames die we nu aan hebben getrokken, zijn dames die voor AC Milan spelen. En grote clubs als Ajax en noem maar op in andere steden. Dat zijn wel professionele dames. Snap je? Dus ik vond het wel jammer dat er geen media-aandacht was voor de vrouwen. En we praten toch wel altijd, de vrouw moet even en gelijk staan als de man. Maar als het op sportgebied komt, dan zie je toch wel die grote gap die er is. Dus dat vond ik jammer. Het kunnen twee dingen zijn. Enerzijds onwetendheid, onwennigheid. Of anderzijds, op zijn zachts uitgedrukt, discriminatie. De vrouwen worden nog gediscrimineerd. Als mannen en vrouwen hetzelfde doen. Klopt. Mannen krijgen alle aandacht, vrouwen niet. Klopt. Ken ik geen ander woord als discriminatie? Ja, toch? Discriminatie toch? Klopt. In een andere vorm natuurlijk. In een andere vorm. Niet die rassendiscriminatie. Nee. Maar je dissen. Ja, je dissen. Ja, klopt. En ook ontwetendheid wat je zegt. En ik vind dat stukje in Suriname een beetje minder media, marketing. We zijn nog ver achter. We zien geen opportunities. We zijn geen... we creëren geen dingetjes. We wachten op het buitenland, we nemen alles over, we zetten het op televisie. En mange jelle kudesan. En that's it. Maar zelf dat iemand met een idee komt. Van, wat about als we dit doen? Wat about als we frigo? Wat about... En je ziet het bij de grote orgas. Die het eigenlijk voor onze atleten zouden kunnen doen. En dat wordt niet gedaan. Dus het is jammer. En dat bloeddood. Talent gaat bloeddood. Mensen doen iets. Bijvoorbeeld een Shanti Maridompig is een goede kennis van me. Zij speelt voor AC Milan. Hoe mooi zou het niet zijn om naar daartoe te gaan? Wat Business in Style wel gaat doen, want die afspraak heb ik met haar. En ook met je goede neef. Mienti, Abena, in Turkije. In Turkije, dat kan mooi worden. We gaan ook naar hem toe. Oké. We gaan ook naar hem toe. Oké, dan moeten we het doen.
Een business en style barkie procent zo. Ja. Mooi idee, jongen. Nou, nee, maar nee, pas E maar. pasba. Het is een stel barkie procent zo. Nou, daarop in. Ja, Ja. Zeg ja. wat, Moro. Wat wil je meer? Nou, Ja. en daarop in. Dus, hoe, je zegt een stukje onwetendheid, maar wanneer beginnen we met het stukje exposure geven? Want daar komt die daar ga je weten over. En daar ga je verdiepen. En dan ga je weten van, we hebben zo'n speelster lopen in Milaan. We hebben zo iemand lopen in Madrid. We hebben zo iemand lopen in Amsterdam. We hebben zo iemand lopen in Brussel. We hebben zo'n jongen. We hebben zo'n een nieuwe Surinamer daar. We hebben Surinamer daar. Praat ik niet alleen over voetbal. Ik praat over sport in zijn algemeen. En daar praat ik over een atletiek. Iemand die atletiek doet. Iemand die zwemt. Wie is ooit hoe heet die jongen weer? Ik vergeet zijn naam steeds. Asanga of Asinga. Asinga toch? Asinga, zeg maar het goed? Asinga, klopt. ja. Wie gaat naar die man? Die man heeft in Amerika gewoond, in Amerika gerend. Natuurlijk heeft hij een vervelend geval gehad met Gatorade en noem maar op. Wat we ook allemaal hebben gehoord. Jammer natuurlijk. We hopen dat het niet waar is. Maar in elk geval, je moet die stap maken naar die mannen toch. Ja. Hoe gaan we het nou weten? Wanneer gaan we het weten? Vertel jij me. Wanneer gaan we het weten? Want het zijn ambassadeurs, hè. Klopt. En zijn onze Suriname, ambassadeurs. we zeggen het altijd, maar we doen het niet. Business is al, die doet het al 3 jaar. Dat we met atleten, Angela de Bie is onze top judoka scheidsrechter. Ben ik 3 jaar terug naar Ecuador geweest voor een heel groot toernooi. Waar heel Amerika bij was. Dus Argentinië, Brazilië, Peru, Chili, Carcon, Panama. En zij is een judoka scheidsrechter op het hoogste niveau. En daar zie je echt het professionalisme. Echt prof. Van de beste van de camerateams. Media, alles is top geregeld. En zo ben ik geweest met de bodybuilders naar Aruba, Guyana, Nacho hebben we net gezegd. Regian Eersel is onze kampioen bij One Championship. Zat ik vorig jaar, zeg ik het goed, 2024, zat ik in Thailand met Regian. Maar zo geef je atleten exposure. Als je naar ze toe gaat, als je ze belicht, hoe leef jij? En dat is wat wij wel doen. Natuurlijk met onze topbedrijven die altijd achter ons staan. Ja, want om te kunnen vliegen naar al die destinaties. Klopt, moet je wel wat centjes op zak hebben. Wat centjes op zak Zeker, hebben, ja. zeker. En dat doe je niet uit je eigen zak. Dat doe je natuurlijk om exposure te geven aan de bedrijven hier. Die natuurlijk het concept begrijpen. En ook een deel willen zijn van sport. Want we zeggen toch altijd, sport is gezond. We moeten sporten. Nou, dan sta achter sport dan als je het zegt. Of zeg je het alleen met je mond en dan is het daarna stil. Stil. Dus we kunnen meer. Laten we het gewoon samenvatten. Qua marketing en exposure voor onze atleten, we kunnen meer doen dan Suriname. We kunnen veel meer. Ja. We hebben nog een lange weg te gaan. Heel lang. Doet Business and Style iets in verband met Valentijn, wie weet? Nee. Wij zijn puur gefocust. Wat ik zei, we reden eerst in de auto met mijn team. We nemen een gast, we halen je op. We hebben een leuk gesprek met je. Je vertelt over je verleden, hoe je bent gegroeid. Dat is mooi. En toen kwam dat gat die ik zag van, atleten gaan meestal weg. Dan ben je win or lose. Pas in mijn kombaka, dan in mijn Coranti of dan mijn een televisieprogramma. Dan vertellen ze hun verhaaltje klaar. Bij Business in Style kwam het idee, what about als we met zo'n atleet of een groep atleten meevliegen en die mannen highlighten wat je eigenlijk nooit ziet. Want if na je neefje ik of je nicht ik dat is maar landen, want dat is maar landen boem. Hoe ze het, welk hotel, als mij go, als mij doe de volgende dag, hoe is de voorbereiding naar het event toe. En dat na idee Business in Style. Zo brengen we eigenlijk een behind the scenes voor de mensen. Voor de mensen, dat is zo prachtig, dat is zo mooi. Klopt. Maar kijk, we zijn in februari. Ja, klopt. Valentine's Day, de hele maand is iedereen zo lovely. Zeker. Misschien een idee dat de wagen, dat Business and Style, af en toe wat rozen brengt in deze maand. Kom Kotimo even. We hebben het in het verleden gedaan. Je vergeet het is ook al bijna 5 jaar terug. Begin Business in Style. Het was een quizvraag en 7 koppels hadden gewonnen bij Jetro, Mimati Jetro. Weert. Meneer Bezig. Hadden we ze gebracht naar zijn restaurant aan de Van Sommelsdijkstraat. Hebben ze een etentje gehad. Zie je wel? Klopt. Dus mooi, ado. Zie je? Dus ik had het eerlijk gezegd. Dat was misschien is het me ontgaan. Ja, het is me iedereen is druk. Klopt. Maar het was jou ook ontgaan, toch? Ja. Maar ga maar naar met 4 takons aan de. Ja, maar voor dit jaar even niet. We zijn gefocust op de Surinaamse vrouwen.
vrouwenselectie, jammer, de U17 doet het niet zo goed. Nou, Een beetje minder. van Panama, Panama 0-8 verloren. en daarvoor 7-0. Ja, dat was nog in januari, de laatste week van januari. Klopt. Januari is dat gebeurd. En we zitten in februari. Business is al wat ik zeg, focus zich echt op sport. We hebben ook in het verleden entertainment gedaan. Kenny B in de auto gehaald vanuit Sanderij. Mimati Baderman, Mibrada Baderman. Een DJ uit Italië, Kiba. We hebben nog meer gehaald. We hebben Gianni Jetsva. Als ik zijn naam goed uitspreek, Jetsva, hou me ten goede. Die is de grote man bij Go2 Media in Nederland, die de grote shows organiseert. Bij Paradiso met Psycho laatst, vorig jaar was ik ook daar. Melkweg, Ronne, dat is de man. Die hebben we ook opgehaald. Dus we hebben ook wel entertainment mensen als DJ Lambasaya. In samenwerking met Ryan Dalen. Van de Caratramang, een beetje arrogante gozer uit Brazilië, was een DJ. Die was ook gekomen. Ik ben zijn naam even kwijt. Maar in elk geval, ik weet waarom ik arrogant zeg. Waarom? Nee. Dus op een gegeven moment moest ik rekenen business installeren. We konden die camera die nou wagi. Nou was show wagi. Maar ik was door abakasi aan mijn taka herpassie. Dus ik ben vier misref. En natuurlijk weer niet neerkijken. Meneer Brokonoamang is een oude. Als je roeft doet zijn diensten of de parel. Maar ik ben vier misref. Wat taxi die is gewoon. Werkelijk. Dus maar is maar dat voelde die man wilde niet praten. Die man voelde zich zo. Die vond dat. Ik zei, Sarana maar vast met ik boy me sagi maar daar. Wat dat zei, jongen. Ja, besta kijk ja dat onverwacht dat we lukken van jou qua foto. Maar je denkt aan je bedrijven die erachter staan en je denkt, weet je wat, iedereen zijn ding. Maar weet je hoe sterk je moet zijn, Renato, in dit leven? Zeker als je publiek werk doet. Klopt. Je doet public services. Klopt. Soms heb je allerlei personal issues. Ja. Dan nog moet je desnoods voor dat uurtje even sterk maken en focussen op je werk. Want misschien komt die man van de airport, die man komt uit het vliegtuig met allerlei stress. Stress, snap je? Je moet aan alles denken. Je moet aan alles denken. Alles moet je denken. Alles. Je moet aan alles denken. Moet je incalculeren van oké. Wat kan gebeuren als dit gebeurt? Vouw je koffer aan zo, vouw je doe dit, vouw je doe dat. Juist. You got it. Dus op dat moment heb jij daar geen boodschap aan dat gedoe van hem. En jouw fans hebben daar ook geen boodschap aan. Nee. Dus je moet hem gewoon coveren. Je moet weten hoe je hem covert. Maar het is een beetje behind. Dit is een beetje behind. Behind. Wat je allemaal mee. Meemaakt, ja. Trouwens, je hebt ook geen naam genoemd. Nee. Gelukkig was je ook één van ik ben ook niet bang om namen te roepen, hoor. Want als je zo bent, dan ben je zo simpel voor mij. Mina Britpang. Ja, tuurlijk. Maar heb je het meegemaakt dat je iemand vraagt in de auto te komen en de persoon komt niet of wil niet? No, tot nu toe. Het enige wat we mee hebben gemaakt waren verkeerde timings. Verkeerde timing. Dat de persoon naar het buitenland ging en kon niet. Bijvoorbeeld zo'n Chris Ramkelauwen, die heeft ook veel gedaan. En die wilden we in de auto, maar die was met andere activiteiten bezig en had zijn andere prioriteiten. Dus dat is er wel gebeurd bij, als ik het goed heb, 2 of 3 mensen. Maar ja, daaraan kan je niets doen. Nee. De mensen hebben ook een leven. Ja. Je wil ze in een bepaalde periode hebben en als het niet lukt, dan lukt het niet. Dan lukt het niet. Trouwens, hier hebben we het ook, hoor. Ja. Want we zien in de comments steeds dat mensen vragen naar bepaalde gasten of die. Klopt. Soms is het dat hun tijd nog niet is aangebroken om te komen, want je hebt een lijst die je afwerkt. Ja. Maar soms is het ook dat ze er niet klaar voor zijn, of ze hebben het te druk of zo. You got it? Ja. Dus het is nooit dat of Renato, of Olu, of Business and Style, of Barkie Procentu die mensen niet wil brengen. Nee. Want we dissen niet. You got it? Niemand. Want je doet natuurlijk ook wat het publiek van jou wil hebben. Klopt. Nee. Je moet, kijk, het gaat met een ander individu. En zo'n individu heeft ook zijn schema. Je moet gaan kijken waar past het bij jou. En dan that's it. Dus als het dit keer niet kan, dan komt het wel. Maar die Eddie Jarrah wil ik wel in de auto hebben. Ja, hè? Ja. We moeten hem echt contacten. En ik wil hem wel wat Surinamers die we nog hebben op het oog. Natuurlijk is internationaal het Motegi gewoon kring. Als je wat bedrijven hebt achter je die je poweren, zoals een M&N Car Center, die we al vanaf... Die auto's zijn? Ja, die auto's zijn van M&N Car Center. Dat is luxe. Dat is helemaal top. Waar die wagens helemaal naar boven gaan en helemaal zo. Naar boven. Dus M&N, en we hebben sinds kort Satyam Holidays.
Zo'n reisagent? Klopt. Die zorgt voor al onze tickets. Oh, prachtig. Ja, en we moeten ook zelf projecten voor ze doen. Business in Style moet naar verschillende destinaties gaan. En dus dit komt allemaal in 2026. Dus ja, er is veel. En we zoeken nog, we kijken uit naar meerdere bedrijven natuurlijk. Maar we werken dus met bedrijven, je moet het zo zien. Je komt, je mag met een project meedoen. Als je af wil haken, haak je af. Als je door wil gaan, ga je door. Maar we hebben onze vaste bedrijven. Ook Cital Real Estate uit Nederland. Die van Indraj Cital. Die staat ook altijd achter ons. Snow Hills van Danny Mungra. Die staat altijd achter ons. En daarmee hebben we goede samenwerkingen. En dan als je een bedrijf hebt die zegt, hey, dit project of deze 6 maanden willen we mee, dan kom je mee. Mensen zien jou alleen in de auto en ze zien je gast, maar achter de schermen zijn er meer mensen. Geloof me. Ik heb 1 geluk. Je doet het met de kleine camera's, de DJI's. Die, met zuignappen plak je ze overal. Maar we hebben ook een externe cameraman, Brian van der Leij van Data Science. We hebben Gabriel Silratan, we hebben een heel team. We hebben Ligia Natu die de productie doet. Zij belt de gasten op. We hebben echt een team. We hebben een fotograaf. Met elkaar de manieren. Maar in elk geval, je vergiet om eens aan. Maar Gesje zien we ook tegenwoordig. Gesje ook. Gesje zeker ook. Gesje hebben we wat projecten meegedaan. We zijn naar Amerika geweest met Gesje. We zijn naar Panama geweest. Guatemala geweest. Die man had zijn visum. Woep, met dat. We hebben iemand nodig met een visum. Want hij vindt naar Amerika visum van ja door Amerika. En cameraman van me, met wie werkte ik daarvoor? Ik had ook een andere cameraman, die had geen visum. Dus ik zeg nee, we hebben iemand nodig. We hebben een gesprek met hem gehad. En maar weer down. Hoe ze doen. Je moet gaan. Business staat niet op je te wachten. De wereld wacht niet op je. Dus you gotta go. Ja, dus, je moet snel schakelen in die grote wereld. Want niemand wacht op een ander. Als jij het niet doet, doet iemand anders. Doet iemand anders het. Business in Style, straks in Europa. Showcon Media, Barkie Procent, straks ook in Europa. Ja. Die samenwerking, zeker voor dat wat we beslist hebben, dat kan leuk worden en zal leuk worden. Gaat leuk worden. Hoe zie je het voor je? Dus, is move. You flexie. En like voor wij gaan begin man voor drapen, begin man. Abena mienti. En die man zit in Turkije, dan moeten we er iets moois van maken. En Barkie Procent, met Business in Style, dan zeg ik, samen staan we sterker. Je hebt je idee, je hebt mijn idee. En dan maken we een mooi product. En dan zijn er 2 Surinamers straks in Turkije. Ik heb nooit voet gezet in Turkije, ik denk jij ook niet. We zijn voor de rappen, dat we bossen samen helemaal. En dan maken we iets moois met Mieti. Simpel. Simpel. En de rest komt zelf, automatisch. Mooi. De rest komt automatisch. Ga maar naar, ik dus mijn horibong. Want de man als je jou wakker drapen, de man denkt dat ik nou een toon kubo, ja, is dat toch? Dus er maar bosje met hem, dat ik wacht hier. Nee, maar je hebt het op check at die de matak. Musulman, moslimbroeder. Oké. En mo val me aan no. Want mo wakker aan mijn Bijbel. Maar Jesus Christ. Fully. Johannes vers 1. Ja, fully. Oké. No, dat me ook conformom. Mo conformom. Je moet die langs Japon, dan neem je weer. Nee, dat je chamigo. Daar you go. Ik know dat moet leuk gaan worden. Maar met die nieuwe jongens die er bij Nacho zijn gekomen nu. Abraham de Boy play helemaal in Engeland en noem maar op. Dus er kunnen wat verrassingen komen, denk ik zo. Tuurlijk. We willen ook, kijk, onze keeper is ook een crowd favorite. Fase is een crowd favorite. En we willen ook weten wat Agent doet in zijn dagelijks leven. We willen ook weten hoe hij omgaat bij, hoe hij zich vermaakt bij FC Groningen. Hij werkt zich in de kijkcijfers nu. Grote clubs kijken naar die man, snap je? Ik bedoel, als je onder de lat bij Suriname staat en Suriname doet het goed, dan gaan er ogen open in die grote wereld. En het gaat heel snel in die grote wereld. Dus ook een Agent fase. We hebben ook wat leuke andere gasten. Ook een hele goede, leuke gast. Achterop is ook Liam van Gelderen. Vaarlijk, flexibel. Maar Stevie. Boy, de vaarlijk. Dus karakterwijs. En natuurlijk heb je ook nog meer andere jongens die ook willen gaan. Down to earth zijn? Helemaal. Want dat hebben we ook nodig, hè. Als je nu kijkt, als je ons volgt, jij bent van Nacho en zo, we willen dat je even down to earth met ons omgaat. Dat willen we. Want er kan van alles gebeuren, weet je. Alles gebeuren en we hebben elkaar nodig. Ja, weet toch, die week exposure, maar morgen maak je een deur voor ons open.
Ai, En ai. dat hebben we nodig van onze Sranamangs. En natuurlijk stellen we het op prijs dat deze boys het ver hebben geschopt. En dat zorgt voor ons als Sranamang, klein landje, die ook mee wil gaan. Dat wij ook daar kunnen komen. Maar door middel van deze gasten kunnen we daar komen. Daar komen Ja, ai. tuurlijk. Ai. No, I love it. I love it. Simpel. Business and Style doet dit jaar niet per se iets met Valentijn. Nee. Maar misschien heb je toch een boodschap of iets in die richting. Ja, ja. Ja, business is lijk jong. Ik lijk jong. Ik ben al vanaf 42. Ai. Imanga, you boy, ja, speri, ja, ja, boy. ja, Werkelijk, speri, boy. speri, speri. Ai. En in die 42 kalenderjaren heb je wat meegemaakt. En op een gegeven moment, wanneer je een bepaald leeftijd hebt, dan denk je ook anders. Je denkt nuchter, people de agressief, de agressief moro, people longo naki, je hari zelf puru. Je denkt verder, je hebt kinderen. En aan de mensen, jouw boodschap, wat je aan mij vraagt, richting 14 februari. Ik vind het natuurlijk is het een dag uitgebracht, 14, maar elke dag is Valentijnsdag, want elke dag moet je lief tegen elkaar zijn. Maar ja, een boodschap aan de mensen die verliefd zijn. Gebruik je idee. Laat het na 9 maanden niet alleen mama zijn. Ai. Of abortus zijn. Of ja toch, want het is een kind die je verwekt. Ja. En als je van elkaar houdt is het goed, want liefde is gemaakt door God. En, maar gebruik je verstand. Gebruik je verstand, that's it. En nou denk je dat hij begikbaar. Want misre vangen met twee verder nog begeten. Misre veel leren. Unog baleri. Dus begrijp je, maar dus je kan verliefd, maar gebruik je verstand. Heb elkaar lief. En even wat kisse de. Zorg ervoor dat je het uitpraat. Want in een tak, mi loop je idee dat we vet dat voor die in het tak gaan schrijven. In die 4 dagen je lasting. Liever praat je het uit. Olu de one shimmy fall. Matendo sabi kakapara die procentie. Je hoort een volwassen man praten, ja toch? Hij zegt praat het uit. Praat het uit, zeker. Sterk is dat. Maar dat kan je alleen hebben als jij die ervaring hebt. En die ervaring moeten overbrengen aan de jongeren. Van hey, gebruik je verstand, let op. Dus dat soort moeten doen. En als we voorbeeldfiguren zijn, zoals jij bent en ik ben, in de mediawereld, men kijkt, ziet ons, we worden gezien. Dan moeten we ook onze bijdrage leveren. Niet alleen op entertainment en sport wat we doen, maar ook if we jugu takanga dema podema. En dat heb ik altijd gedaan. Dus daarvoor maak ik me wel sterk om de jeugd te helpen. Is Superman. Nee, zeker. We zien elkaar straks in Europa, bro. Zeker, 100%. Maar wel een style. In style, Helemaal in zijn. style. Helemaal in style. We gaan het in style doen. Zeker, we gaan het echt in style doen. zeker. We nemen Suriname mee, daarheen en we doen het in In style. style, ja. We love it. Style? Barkie procent su. Hey, ja, nee, het is aan bevestigd, maar tekenen op teken. Ai. Dankbaar. Welke auto ga je daar rijden? We kunnen ook uitkiezen. We kunnen kiezen. Ook Kaluku. Serieus? Ja, tuurlijk. Oetranga, we zijn sterk. Zeker? Ja, Ook daar. Ook daar. Van hieruit daar. Daar. Ja. Oké, dat begreep ik. Dus dat we een vervoer zit. Nou, afvoer zit die. Turkije moeten we nog kijken. Miano bluffert, maar nog opschepper. Want dadelijk misschien bijna 50 wat je rekening doet. In sommige landen is het makkelijk te rijden. Want dan krijg je in veel landen. Maar in sommige landen is het zoals een Guyana en een Jamaica. Moet ik eerst 6 maanden wonen, volgens mij vast wel wat drapen. Want Jamaica verkeer broeia. Broeia, bronfietsers zijn hoofdrijders daar. Boy. Dus dan zou elkaar moeilijk verkeer, hoe dan moeilijk verkeer. Jamaica en Guyana. Guyana toch, Guyana. Guyana is heel lastig. Nee, je zegt Guyana boy, maar dit moet ik wel even kwijt ben. Vlakje naast, bij ons, in de kapperszaak, Ifta Barbershop, wan boy, Beroko, Ling. Amana Oru straat man, flexi man. Wan Satra, minanga man, dat was vorig jaar nog. Ja. Snap je, Fessi? Sabi dat we chillen even met Baroko, amang apang break even met Gitori. Amay tayo met Tamara, mogo na Guyana. Ling, hij had zijn roots daar. Sabi maar hij woonde hier. Ja. Amang takya mo ga Guyana Tamara ay, mogo creëren want toen sani even go me kwa money, mo def me dape even. Tamara amay go. Laat ik tak zeg maar zondag op maandag. Meneer, Ling. Klari. Mitak fa. Amang tapwan brom nangawas ma. De rey. Ja, klaar. Sibi. Bam, Sibi, klari. Mitak ay boy. Guyana je ziet het ook veel. Als je die bekende Guyanese critic volgt, zie je ook echt dat hij bij veel array-dingen zit. En als je die array-dingen ziet, draap je naar dubbel nak panja draap je bang.
Dubbel na panja wagi hoed na vis 6 toeren naar Defcimoro. Dus dan zie je wat hoe die mannen daar rijden. En het is, ik heb het gezien, ik ben een paar keer naar Guyana geweest, in Jamaica. Je zou daar moeten wonen. Je moet een beetje gaan adjusten aan het systeem. Want je kan niet daar gaan. Dat je gewoon wagi, dat je een praxerie op rijden. Het gaat goed gaan. Het kan goed gaan, maar het kan ook goed fout gaan. Dus Imsaba stijl op de man. Imsaba stijl, dat is wel echt. En vooral Jamaica. Vooral Jamaica. Ja, en dan kan gewoon een trak onder de zomer. Ik go play Rema zomaar. Kijk, wat we zeggen. Ook met de leeftijd die we nu hebben. Je denkt anders. Je kijkt anders naar zaken. Ja. Nuchter denken van, jongen, toe broer je John Potino, ik ga vroom. Terwijl in Nederland, geordend Duitsland heb ik gereden, geordend België. Hoe ver ben ik gekomen? Duitsland, net nog op de grens met Polen. Amerika, Mireille, Panama. Daar is ordelijk, maar sommige landen, Samikar kon net. Je moet echt daar wonen om te zeggen, die moet ik gewoon waggie. Nou, maar dat is mijn ervaring hoor. Ja. Maar trouwens, in ons eigen land is vorige maand nog, januari boy, waren er veel gevallen man. Verkeersongelukken en aanrijdingen. Het jaar is niet goed begonnen. In het verkeer is het zeker niet goed begonnen. We hadden een groot geval met die bus, die over de kop ging. Met 3 of 4 keer. En het is jammer. Natuurlijk, het is verkeer. Iedereen kan fouten maken. Het is alleen jammer als het in het verkeer gebeurt, zo'n foto, want dan gaan er levens gepaard. Ja. En dat is jammer. Dus het is moeilijk. We zijn ook agressieve rijders. Suriname zijn echt agressieve rijders. We willen door een oekoe, we wachten, we direct gaan draaien. En dat is wat we een beetje moeten. Ja, we moeten ons een beetje daarin een beetje kalmer gaan rijden, rustiger rijden. Denken aan onze medemens, dat is belangrijk. Denken aan je medemens. Ja. Want wat je niet voor jezelf wil, moet je ook niet wensen voor een ander. Snap je? Dus gewoon even denken aan zijn medemens. Bij Business and Style in de auto, is het dat je, zoals we geleerd hebben, wanneer jij met iemand praat, dan moet je de persoon in de ogen aankijken. Klopt. Maar nu rij je, dus kan je ook niet te veel kijken. Klopt. Hoe klaar je dat kunstje? Business Style in de auto is matti. Het is niet formeel wat ik zeg, zoals we het kenden. En het is niet de vlogging zoals nu. Het is een balans van het oude met het nieuwe. En dat heb ik bij elkaar gebracht. Deze nou gewoon wat je nog hebt. Deze lukken ook. Ja, code gewoon vrij. Ja, want ja, bepaalde man, aan mij rij. Morafuru, aan mij lukken aan mij rijder. Aan mij dan lukken soms met een dat boy. Dus if mis don't say you dat kotak, waar mij rijden, aan mij lukken me constant, maar mij lukken verkeerd dus. Talangala, mij lukken aan man, maar talangala constant, mij lukken verkeerd. Met andere woorden, lukken dat het. Een bekend programma, want kijk, als je iets in Amerika begint, ga je sneller over de wereld. Want zij zijn goed in marketing en zij pushen hun producties. Maar een bekend weet maar voor Engeland, die Engelsen. Die in Amerika's gaan wonen. Karaoke, hoe heet hij? Karaoke in de auto. We doen een programma toe, in de auto. Nou, ik ben een kontapaning. Ik schrijf een kontapaning. Maar karaoke in de car. Met, vergeet haar maning. James Corden. Hij is op een sleepwagen. Het is green screen. Dan af en toe dan mij pot een shot. Binnen awagi, kan die wat trama rijden awagi. Dan mij tekwan toe buiten shot. Like B-roll shots. En dan mij pot. Hij rijdt niet. Is hij? Hij rijdt niet. Omdat safety first toch? Hij rijdt niet. Het is full green screen om die auto. Maar je gaat dat gewoon niet merken, joh. Niet merken. Sterk tot en met. Nou, we got this. Laten we er iets moois van maken, bro. Nee, zeker. Ik wens jou heel veel succes met wat je doet. Hebben we nodig. Heel veel succes. We moeten meer samenwerken. Zeker. Meer samenwerken en sneller onze doelen bereiken. Want per slot van rekening komt het Suriname ten goede. Zeker. En we gaan met niets weg. Maar we kunnen wel iets achterlaten. Ja. En dat is onze legacy en wat we over kunnen brengen aan de nieuwe generatie. En daarvoor moeten we ons sterk maken. En ik wil ook zeggen, dankjewel om me hier te hebben in je podcast en in je show. Dus we wensen je ook alle succes. En zoals we hebben gezegd, binnenkort zijn we ook samen op een ander werelddeel. Of in een ander werelddeel. En we gaan er iets moois van maken. We klaren maar feintjes, maar wel in style. In style, helemaal in style. Thanks, bro. Ja, man. Die man verkoopt, die man vertelt zijn verhaal. En dat is wat we willen hebben in de podcast. Als je bij ons komt, imtaki. Be yourself. Leef je uit.
uit je gewoon. Dat is wat zo mooi is. En het komt allemaal Suriname ten goede, want de podcast gaat de wereld rond en de wereld over. Tot gauw. Valentine season, niet al te veel daarover gesproken, maar dan nog je vier tak, hey, lobby de tussen de brada en dat moet ook zo zijn tussen alle Surinamers. Tot gauw, dag. Again. Aye. Skip Condelaphy. Boy, I boy. All of the young. Every They Saturday. want see me fall. CMA Matendo Radio. sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na barki prosensi. They want see me fall. All of the young. Matendo sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na barki prosenja.